Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Vandaag zijn we te gast bij Burgerkracht Limburg. Daar worden Empowerprijzen uitgereikt. Gaan jullie mee? Han, we zijn hier vanavond in het gebouw van Wonen Limburg. En jij bent de directeur van Burgerkracht Limburg. Wat is Burgerkracht Limburg eigenlijk? Burgerkracht Limburg is een provinciale organisatie die eigenlijk doet wat de naam zegt. Wij helpen burgers om in hun kracht te komen. Wij geloven in de kracht van burgers. We weten dat sommige beperkingen hebben. Maar wij geloven dat er ook altijd talenten en kwaliteiten zijn waar mensen zich soms niet van bewust zijn. Dus wij proberen ze in contact te brengen met hun talenten en daarmee ook in hun kracht. En wij denken dat dat eraan bijdraagt dat ze weer meer kans hebben om volwaardig mee te doen in de samenleving. Kun je me wat voorbeelden geven? Want ja, mensen in hun kracht helpen, klinkt een beetje vaag nog. Nou ja, we hebben in Limburg volgens de statistieken veel gezondheidsproblemen. En we zien dat dat geen keuze is van mensen. Niemand kiest ervoor om gezond te worden. Maar dat veel mensen niet weten hoe ze gezond kunnen leven. En gezond is dan ook nog een breed begrip. Want wat voor jou gezond is, kan voor mij iets heel anders betekenen. Dus te vragen, wat is nou voor jou belangrijk? Er zijn allerlei methodieken voor. Kunnen ze zelf beslissen waar zij aan willen werken als er een punt is waar ze zich wat minder sterk en gezond in voelen. Het is vooral de bedoeling om te zorgen dat ze zelf stappen inzetten, maar soms hebben mensen even wat hulp nodig of een zetje nodig om zo'n stap te zetten. En wij proberen daar een bijdrage aan te leveren in heel de provincie, samen met partners, maar vooral samen met die burgers waar het om gaat. Vanavond was dat Empower. Hebben jullie nog meer van dit soort activiteiten? Ja, wij doen heel veel activiteiten. Wij proberen zoveel mogelijk in gesprek te komen, in contact te komen met inwoners. En dat doen we via workshops, via trainingen. Voor de jeugd hebben we escape rooms, spelvormen. Je kunt het zo gek niet bedenken of wij bieden het wel aan. Maar proberen dat vooral soms samen met professionele partners te doen. Samen met mensen om wie het gaat. En dat betekent dat je vaak ook in wijken, in dorpen, in buurten moet proberen te komen. En dat is voor ons dan weer lastig met 20, 25 mensen die dat kunnen doen in zo'n grote uitgestrekte provincie. Maar wat we ook doen is altijd wel in deze vormen waarbij wij faciliteren, wij maken het mogelijk, maar de initiatieven waren vanavond de hoofdrolspelers en zo hoort het ook. Waarom we vandaag hier bij elkaar zijn, is om jullie ook in het zonnetje te zetten. Want ja, jullie doen gewoon allemaal topwerk. Carlijn zei het net al, jullie zijn eigenlijk allemaal winnaars, sowieso. Het is gewoon, jullie zetten hier gewoon een hele jaar lang belangloos in en dat is gewoon, dat is onbetaalbaar. Dus Het is dat wij echt een team proberen te zijn. Dus ik hoor net daar van, mensen kan ik niet zo verbieden. Wij bieden ze dus ook gewoon met het team koffie drinken, met het team iets gaan doen. Gewoon, je moet het voor iedereen leuk maken, want wij zien elkaar ook niet terwijl we bakken. Als je een secretaris zoekt, daar hangt zo'n hele lijst aan vacature-eisen. Maar misschien kan het wel opgeknipt worden. Dan doet iemand dat stukje van het secretariswerk en iemand dat stukje. Dat kennen ze niet meer. Nee. En dat is waar ik voor Dus. Stefanie, we zijn vanavond bij de prijsuitreiking van Empower. Wat betekent dat? Empower Jouw Initiatief is eigenlijk een initiatief wat we bij Burgerkracht Limburg hebben opgezet. Omdat we belangrijk vinden dat burgerinitiatieven erkend worden, herkend worden. Een stukje netwerkuitwisseling. Je leert heel nieuwe mensen kennen, andere vrijwilligers van andere burgerinitiatieven. En natuurlijk ook een stukje financiële ondersteuning. Aan gemeentelijke subsidies zitten vaak randvoorwaarden. En bij Empower kunnen initiatieven toch vaak net een beetje extra doen voor een doelgroep. Ja, je had het over Burgerkracht Limburg. Wat is Burgerkracht Limburg? Ja, wij zijn een stichting die voor een groot deel gesubsidieerd wordt door de provincie Limburg. We hebben ook nog een aantal externe partners die mee financieren. Wij werken samen aan de sociale agenda. En dat betekent eigenlijk gewoon dat we een aantal
Er zijn in Limburg een aantal achterstanden op het gebied van bijvoorbeeld gezondheid of laaggeletterdheid. En daar willen we graag wat aan doen. We vinden het ook belangrijk dat mensen op hun eigen manier een steentje kunnen bijdragen aan de samenleving. Dus wij zijn er eigenlijk om de burgers een stem te geven en ervoor te zorgen dat iedereen op zijn of haar eigen manier mee kan doen binnen de samenleving. Ja, jij zegt het is een stichting. Met hoeveel mensen zijn jullie ongeveer? We zijn met ongeveer niet helemaal vast binnen, een man of 50 in totaal. Alleen zitten er bijvoorbeeld ook een aantal cliënt-vertrouwenspersonen bij ons in dienst. We hebben een afdeling communicatie. We hebben, als ik moet gokken, een man of 20 als adviseur in dienst. Dus ja, er zitten wel een aantal verschillen in functie, zeg maar. Ja, nou vanavond waren we dan bij Empower. 5 initiatieven genomineerd. Hoeveel mensen hadden zich aangemeld? Uit mijn hoofd 8 of 29, dus dat is best veel. Hè? Je merkt elke keer toch wel dat er verschillende initiatieven op afkomen en dat is heel mooi. Anderzijds vinden we het natuurlijk ook wel jammer dat we altijd een aantal mensen teleur moeten stellen. Maar we bieden wel ook altijd een stukje ondersteuning naar die initiatieven aan. Van je kunt altijd bij ons terecht voor een vraag om mee te denken over je initiatief. Hoe kan ik het uitbreiden? Hoe vind ik nieuwe vrijwilligers? Dus het is niet dat als je voor vanavond niet uitgenodigd was, dat dan de deur dicht is. Oké. Ja, jullie organiseren dat vandaag. Hoe vaak hebben jullie dat al eerder georganiseerd? Dit is al het 6e of 7e jaar op rij, dus we doen het al een hele tijd. Ja. En ja, hoe kunnen mensen zich voor een volgende keer bijvoorbeeld aanmelden? Toevallig hebben we in december weer een nieuwe editie. Als je op de hoogte daarvan wil blijven, kun je bijvoorbeeld voor de nieuwsbrief aanmelden via burgerkrachtlimburg.nl. Typ je even in de zoekbalk nieuwsbrief in. Kun je aanmelden en blijf je eigenlijk automatisch op de hoogte van wanneer een nieuwe inschrijfronde wordt geopend. We zitten ook op LinkedIn en op Facebook, dus dat kun je ook volgen, die kanalen. En tegen de tijd dat de nieuwe inschrijvingen geopend worden, kun je je daar gewoon voor aanmelden. Het is heel laagdrempelig. Steveline, je vertelde net dat er 28, 29 aanmeldingen zijn. Dat zijn natuurlijk hele verschillende projecten. Hoe kunnen jullie daar een keuze in maken van wie je gaat nomineren of wie niet? Ja, dat is inderdaad een hele lastige. Dus dat doen we ook altijd met een team samen. Hè. Dat kun je ook niet aan één persoon overlaten. En dan wordt eigenlijk gewoon gekeken, er zijn ook een aantal voorwaarden waar je aan, die staan op de website waar je aan dient te voldoen. Hè. Dat is bijvoorbeeld dat het geen commerciële doeleinden nastreeft, dat het initiatief gedragen wordt door vrijwilligers. Nou ja, dat zijn wel dingen waar we allemaal naar kijken natuurlijk. We zijn ook vaak op zoek naar wat nieuwere initiatieven in de zin van met originele ideeën. Nou ja, goed. Maar nogmaals, het is echt heel erg lastig, want ja, gewoon iedereen die zich aanmeldt, dat zijn gewoon allemaal mensen die heel mooi werk doen. Dus dat is wel een hele lastige klus, ja. Ja, dan hebben jullie die 5 mensen genomineerd. Hoe gaat het dan verder? Hoe bereik je die en hoe is de reactie dan? Ja, de mensen die genomineerd worden, daar nemen uiteraard telefonisch contact mee op. En ook de mensen uiteraard die niet genomineerd zijn. En nogmaals, ik heb het net al een stukje toegelicht. Dat wil niet zeggen dat dan degene die nu als finalist zijn uitgezocht, dat het dan beter is. Maar het kan ook bijvoorbeeld zijn dat het net wel beter past binnen de doelen van Burgerkracht, qua initiatief. Nou, dat zijn dingen waar we natuurlijk ook wel naar kijken. En iedereen, of je nou wel of niet uitgezocht bent, krijgt nog een stukje aangeboden van goh, je kunt bij ons terecht als je vragen hebt. De finalisten voor vanavond, daar weet jij zelf alles vanaf nu, krijgen ook een voorbereidende coaching van hoe vertel je je verhaal, wat voor vragen kun je verwachten, hoe ziet het programma van de avond uit. Dus zo proberen we iedereen voor te bereiden. Waarom zou een stichting of een organisatie hier aan mee moeten doen in de toekomst? Nou, ik had het toen straks al een beetje benoemd. Dit is een stukje erkenning, herkenning. Dit is een hele informele avond waarin het niet zozeer gaat om een strenge wedstrijd. Dat klinkt ook een beetje oneerbiedig, vind ik zelf. Het gaat erom dat hier genetwerkt wordt. Je leert nieuwe initiatieven kennen. Er zit ook altijd een stukje kennisdeling aan vast. Hè. We hebben vandaag die workshop gehad over het werken met nieuwe vrijwilligers. Hè. Werken met vrijwilligers, dat vraagt ook nieuwe kennis en inzichten tegenwoordig. En ja, natuurlijk ook een stukje financiële ondersteuning is natuurlijk ook alleen maar mooi voor de initiatieven. Ja, nou, ik denk dat jouw verhaal behoorlijk compleet is.
En ik denk dat het goed is dat we nu gaan luisteren Ja. naar de prijsuitreiking. Ja, ik ben benieuwd. Ik ben ook heel benieuwd. Ja, Bedankt. spannend. Ja, de jury gaat nu inderdaad over het verdelen van de prijzen. Dus een eerste prijs van €500, een tweede van 1000 en derde, vierde, vijfde is gewoon gelijk, is gewoon een deelnameprijs van €500. Maar nogmaals, we zijn allemaal winnaars. Dus ik wens de jury heel veel succes. Wat heel erg opviel bij jullie allemaal, en dat is toch ook wel iets wat we niet altijd zo zien. Dat jullie bijna allemaal heel erg niet alleen maar inzetten op iets doen voor die anderen, maar op wederkerigheid. Heel bijzonder dat iedereen op zijn eigen manier niet alleen maar probeerde om iets goeds te doen en mensen te helpen bij te staan, maar ook te kijken, wat kun jij zelf misschien ook doen. En wij geloven daar heel erg in dat dat ook een stukje van die burgerkracht is. Dat mensen zich daardoor ook sterker gaan voelen, ook het gevoel krijgen dat ze meedoen. Als vrijwilliger iets betekenen voor een ander, dat het ook heel erg inspirerend is voor weer mensen met wie zij weer in contact komen. En ja, dat is wel, denk ik, voor deze editie wel iets wat er heel erg uitsprongt, waar jullie ook heel bewust over vertelden, over hebben nagedacht misschien ook wel, of wat jullie gaandeweg misschien ervaren hebben. En dat is ook een heel mooi stuk van jullie verhaal, wat wij ook weer mooi kunnen helpen uitdragen bij wat wij doen. De cheque van €500 gaat elk in ieder geval naar 3 van jullie. Dat is het Kleurrijk Krachtig Vrouwennetwerk. Dat zijn de fietsmaatjes en dat is Samen Sterk. Die krijgen allemaal een derde prijs. Proficiat! De tweede prijs gaat naar Clesa en de eerste prijs naar het bakteam. Ja! Zonder wij. Ja. En waar jullie allemaal midden in de samenleving staan en heel dicht bij de inwoners en zeker ook de mensen die het nodig hebben, denken we dat het bakteam opviel met zijn eenvoud eigenlijk. Met het simpele verhaal van hoe zijn we gestart, hoe is dat gegaan, wat doen we. Maar dat jullie gaandeweg toch ook wel, het lijkt erop alsof jullie steeds verder komen in je ontwikkeling en pas beginnen te realiseren wat hier allemaal nog in het vat zit. En jullie zijn pas een jaar bezig. Pas weer erop. Yay! Nicole, Wendy, jullie hebben vanavond de eerste prijs gewonnen. Hoe voelt dat? Ja, geweldig. Super. Hadden Niet we verwacht. Niet verwacht. En waarom had je het niet verwacht, Nicole? Nou, omdat er zoveel aanmeldingen zijn geweest en nog 4 andere mooie initiatieven waren. Evenzeer ook heel belangrijk. Ja, ik vind het wel heel bijzonder. En Wendy, waarom denk jij dat het bakteam Roerdalen gewonnen heeft? Ja, ik denk gewoon het simpele, het eenvoudige wat we doen en wat we willen overbrengen. En ik denk dat we dat wel hebben laten zien. Ja, nou hebben we een mooie prijs gewonnen. €1500 voor het bakteam. Wat is het eerste wat we daarmee gaan doen? Nicole, kan jij dat vertellen? Ja, een mooie workshop krijgen we die gaat zorgen dat de taarten nog mooier worden. En dat de decoratie helemaal klopt. En dat niemand onzeker meer hoeft te zijn over het resultaat. Daar ben ik heel blij om. Ja, nou dat is ook de reden waarom we inderdaad een groot deel van het bedrag besteden aan de workshop. Die wordt gegeven door Cas Walters in de bakhal in Roermond. Ja. Wendy, ga je ook mee bakken? Natuurlijk ga ik mee bakken. En ook voor de bakkers onder ons van het bakteam die nog niet zo lang taarten bakken, dat die dat ook kunnen leren en wat van ons opsteken misschien. En ook van de uitleg van Cas nog extra erbij. Ja.
We hebben al de vraag gekregen vanuit Echt Zusteren, waar Tom naartoe gaat als opbouwmedewerker, of we daar volgend jaar ook het concept uit willen rollen. En Wendy heeft al aangegeven dat ze het heel fijn zou vinden dat we dat ook in Roermond gaan doen. Hoe sta jij daarin? Ja, ik zou het fijn vinden als dat in de westelijke mijnstreek ook mogelijk zou zijn. Sowieso ook voor de afstand van mijzelf. Maar ook bij ons is dat evenzeer een probleem. Ja. Dus, Wendy, Roermond. Ja, ik heb al me voorgenomen om contact op te nemen met iemand van de gemeente. En om te kijken, ik weet ook niet of het überhaupt in Roermond al is. En zo niet, dan zou ik het heel fijn vinden als we dat in Roermond ook kunnen doen. Omdat daar ook, ik denk wel wijken en mensen zijn die zich dat zelf niet kunnen veroorloven. Helemaal top. Ik dank jullie voor dit gesprek. Ga lekker beneden een borrel nemen. Doen we. En we zien elkaar snel weer. Dankjewel. Dankjewel. Wat was het spannend. 5 genomineerden uit 30 aanmeldingen. En een hele mooie winnaar. Ik hoop dat jullie genoten hebben en tot de volgende keer.